Je kan droeg en warm zitten in Ljouwert, als je willen. En gewoon kiezen er ook voor. Maar op deze laatste nacht van Serious Request binnen de meeste mensen, zelfs om 4 uur maas, te vinden op het Zeiland. En zij springen er extra nu voorbij. Dus gaat het je vaak zo'n hele gewone mensen. Liekers deze Ljouwter die het duidelijk heel mooi vindt wat er in zijn stad gebeurt. Ja, het is meer dan geweldig. Meer dan geweldig. Echt ongelooflijk. We hebben ontzettend veel plezier. We zijn elke dag even hierheen geweest. Maar ik zei steen even letter te springen. De bezoekers van Serious Request komen vanzelfs ook van buiten Friesland. En dan kan het samen gebeuren dat een jongen uit Den Helder een famke uit Den Haag in het lief vindt. Ja, we kwamen elkaar hier Best tegen. place forever nou. Oh ja, Je hoe ziet heet wat er in jij Friesland eigenlijk? gebeurt. Wie weet waar dit eindigt. Nou, Oh, in ik denk- Friesland. Ja, dat denk ik ook. Goedemorgen. Tot morgen en tot morgen. Tot morgen. Er hing het, jonken Rijn, zuiver wat leefde in de loft. Deze jongens uit Goor binnen benamen Neskirch nee, één ding. Vorig jaar was de Enschede, dat is dicht bij ons. En dan willen we kijken of het dit jaar nog leuker is dan Enschede. En wat is het oordeel tot nu toe? Ja, Enschede was wel mooier hoor, het was wel drukker. Wat je ook van Ljouwert vinden, hij en de meeste orenbeziekers hebben zelfs wat jong voor de goede zaak. Of betinken een actie en vieren die uit, als deze rappers uit Dordrecht. We hebben gratis opgetreden, hebben een shirtje geveld en we hebben nog wat platen verkocht. Ja. Albums. 5000 euro. Ja, dat denk ik En hij komt patat delen, hij doneert patatjes. Wat denk je? Ik zeg je eerlijk, ik heb deze gratis gekregen. En van een bezieter onder Frieske Haatstedt wordt deze dagen net alleen een getraineerde kruiswadrieker. Gewoon leer je zelfs een oren taal. Butterbrie en green cheese. Wat dat niet sissen kan, is geen oprochte Fries. Duits man, dat is ton.